we hebben muziek. Hè? Ja, en we worden nog altijd Muziek gesponsord door de Bekker Emmerich. Ja, en die meneer die gaat dus dadelijk bijzonder gaat te vertellen. Echt bijzonder wat tegen te vertellen. Ja, dat kan aan de gang komen. Meneer John Frieselaar, van harte welkom. Morgen. Officieel, hè? Morgen, John. Wat was dat? Officieel, hè? Ja. Ja, nee, John. Ja, nee, maar dat doet mee. Anders kregen we dadelijk een mailtje van BS. Wat die kinderen de graag zien nu, hè? En dan krijg je een mailtje van BS staat. Ik zeg alleen zijn rug. Hè? Nee, nu kan ze hem zien. Nu kan ze hem zien, hè? Nu zie je hem gehoord. Ja, toen zie je hem aan de vork. Ja. Hey, John, van harte welkom, John. Hey, ik hoorde het gisteren van mijn dochter. Tot er nooit is geproduceerd in Maastricht door uw vereniging. Ja. Mag het de vereniging noemen? Ja, zeker. Ja. De Stichting Oudje-Vrooien. Stichting Oudje-Vrooien. Ik vind het, wie kunt in godsnaam aan zo'n naam, hè? Ik heb het niet verzonnen. Nou, nee? Anderen van het bestuur, maar ik vind het wel een passende naam. Ik vind, bijzonder. Ja. Ja, het is direct een naam van, dan moest je bij je nadenken, wie kunnen ze daar nog in godsnaam aan? Maar origineel wel. Ja, zeker. En de korte tijd heb je wel een flinke stempel al gezet, zo te zien. Hè? Ja, maar dat was ook de bedoeling. Hè. Ik heb gezien, januari zijn we eigenlijk gestart. En we hebben ook gezegd, ieder jaar moest je het doen aan naamsbekendheid. Dus we hebben iedere keer gaan met activiteiten door het jaar verspreid. En het begint nu toch wel echt te landen, moet ik zeggen nu. En gaan social media uitgemeld, ik heb want overal komen we tegen. Ja. Nee. Ja. Oh, dat is wel een goede begin, zeg ik dan. Hè? Zeer zeker, ja. Mag je niet klagen. Nee, dat is het. Hoe oud toen met begonnen? Met het bijgeschop op de Vriethof? Nee, met de herdenking van pap in januari. Dat denking. Dat wordt dat? Ja. Ja, Dat is daar is het met begonnen. Hè? Ging met mij toe door. Ja. En van daaruit is dat gewoon breder geworden. Ja, we beginnen de ogen muziekkamer. Ja. Maar de precieze achtergrond eigenlijk, is het voor Maastricht te promoten? Nee, wat voor goed meiden, en dat is eigenlijk begonnen, hè, pap al 5 jaar doet. Een paar lui hebben zich bijeengezet, Wim Krumers, Bert Kersten. En die hebben gezegd van als ze dan nu stel bij gaan staan, al die oude muziek van de lui die ons ontvallen zien in Maastricht. Ja. Die huurt ze bijna niet meer. Ja, bij u op de radio huurt ze het nog wel, maar onder de lui leeft dat soms niet meer. En nee, dat klopt, ja. daar hebben we gezegd van, om te voorkomen dat dat helemaal verloren gaat, hebben we die stichting opgericht om juist deze muziek allemaal onder de aandacht te blijven houden. En moet zeggen, tot nu toe, we hebben de kaartenfeest gehad. Er was Leni Mente, Benny Nijman, René Innemee. Die zien er allemaal op de zondag herdag. Ja. En dat was echt stampen vol. Dus het leeft bij de lui. Ja. En daarom hebben we gezegd, dat houden we ook in Ieren aan. Ja, maar dat is eigenlijk juist hetzelfde hoe we het er straks ook over gehad hebben. Over de oude muziek. Ja. Ja, die zou dat vanmorgen ook. Er komen hier van nieuwe platen nu. Die worden constant de hele week gedraaid door alle andere programma's. Die komen die lang. Ja, ik meld eerlijk gezegd altijd uit de audio's. Zoveel mogelijk uit de audio's holen. Nee. En dan een laatste oor, dan heb ik meestal de laatste nieuwe platen erin. Ja, maar ook wel met die Duitse liedjes morgens. Dat zijn ook allemaal van die oude. Ja, ik denk dat ze lui die eerst eruit toen huren, als generatie, die kunnen dat goed net zeggen. Ja, dat klopt, ja. Maar dat is wat de artiesten van toen, die nu nog leven, die zeggen namelijk precies hetzelfde. Of met die 2 dames, wat brood, die 3 dames, wat Toosje bij zat. Met een 3 was een heel Nederlandstalige plaat gemaakt. Maar ja, dan zien we als 2 van de Heuvel, de andere is overleden. En die zien nu bezig weer, die hebben alweer 2 opnames, of 2 optredens gehad. Die waren bomvol. Met de oude muziek van Schuurman en met de oude muziek van vroeger moesten toen met 3 bij ontzongen worden. Ja. En nu is het weer. Ja, die zeggen zelf ook, de lui blijven daarin hangen. Maar weer zelf ook, wat het was van onze jeugd. Ja. Dus zodoende. Ja. Maar we waren nog altijd metzingers, hè? Ja, dat wel, hè? Zoals wie ze zegt, eerst de 3 toenen woorden kosten de plaat met zingen. Ze tegenwoordig een plaat, dus dan denk je, die heb ik al lang niet meer gehoord.
Ja, maar dat hebben ze bij de pop ook. Als bepaalde platen, daar is er hoogstens maar een ton en dan kent ze de tekst over terug. Ja. En dat is, kijk, dat is generatiegebonden. Hè? Ja. En wat we nu proberen is om dat gewoon de komende jaren een ire te houden. Zodat de jeugd meer daarvan met krijgt. Want ja, die hebben een eigen muziek hè, op dit moment. Hè? Ja. Wat ze zo zeggen, de muziek wat nu gedraaid wordt. Ja, dat is misschien niet, ik heb hoeveel een keer besteld zo. Maar ja, zie groei je dan met op. En de zoon, als ze dan de andere niks eens bijen. Ja, en dat zal voor hun later ook hun muziek zien. Dat is, Maar er speelt toch wat je hebt gemaakt. Wie heb je die tot stand gebracht? Ik heb met maanders die door de stad gaan lopen en deuken. Ik heb een paar jaar geleden ik heb een website voor Maastricht. Toen heb ik al die binnenstadstraten gefotografeerd. Toen dacht ik voor daar had zo'n Gevelstein bij van Sinterklaas. Dus die ben ik gaan zoeken en zodoende gaan ze iedere stapje weer om het verhaal te maken. Ja, en dan zien ze eigenlijk dat ze dat binnen Maastricht met wat daar mogelijk is, leuk eens maken. Ja, ik zag bij RTV Maastricht was die Gevelstein aan het uitleggen. Ja. Dus was het lastig voor ze allemaal te vinden of hebben we vast wel? Voor bij heel veel gevels zijn, maar dan moesten ze vinden die binnen het verhaal passen. Hè. Dat klopt. Binnen een straal, dat ze niet te wiet moesten lopen met kinderen, maar tot het allemaal gebaarbaar bleef. En dan vindt ze als genoeg. Ja, Maastricht heeft ontiegelijk veel voor die Gevelstein. En die heb je toen allemaal in de buksje verwerkt? Die stonden in het buksje. Kijk, de bedoeling van het buksje is dat de ouders die metlopen kunnen het buksje erbij pakken. Dan kunnen ze de kinderen ook gaan helpen. Hè. Stel dat ze ontzettend zien en ze vinden het niet. Of ze in ieder geval de afbeelding in de buksje en kunnen ze zeggen, die moet het zien, die gaan we nu zoeken. Dus dat is een beetje het hulpmiddel. Maar ook muziek bijvoorbeeld over hebben. Maastricht heet Oud Sinterklaasliedjes. Daar zien we iemand opgegroeid, hè, van Krik-Krak Schimela, noemen ze maar op. Ja, maar die willen niet meer gedraaid, die huren ze bijna niet meer. Hè, want als ik kijk ook naar een kleinzoon, die kijken naar wie heet dat, de Club van Sinterklaas. Ja, maar dat is voor hun is dat nu... Die maken ieder jaar een film en daar komen allemaal nu van die Sinterklaas carnaval, weet je wat ik zeg. Wie weet er hier rond in. Maar dan komen allemaal die Sinterklaas liedjes lang. Ja, en als de televisie aanzetten, dan komen ze langs en dan denken ze... Ja, pak je een YouTube maar als ze Sinterklaas in typt uit alleen maar van die Holland. Kijk, en daarom het gaat, want als ze de speeltuig gaat lopen, dan staan nog 5 muziekfragmentjes of van die oude Maastrichtse carnaval. Dan zeg je het zelf ook. Maakt me gek. Wat moest je daar nu eigenlijk nog over vertellen, John? Dat is een prachtig initiatief met de ganse groep. Dat is niet veel over te vertellen, moest je gewoon doen. En als ze dan zie je het prachtige beugje en dat soort dingen er allebei. Het is voor mijn part is het gewoon een idee wat geweldig is ontstaan. En wieveel aanmeldingen had ze? We hadden nu gaat meer over de 100 downloads hebben van nu. Dus dat wil je dan op binnenhollen zien. Want dat is ook, we hebben gedacht... Het moet gratis zijn, dus dan kun je gewoon downloaden. Alleen, we hebben ook een bugje eraan beschikbaar. Maar ja, dan zitten we met drukkosten, dus dat kost dan wel €5. Ja. Maar voor de rest kun je hem eigenlijk zonder bugje, kun je het ook doen nu. En hoe kunnen ze dat bugje, als ze dat echt bugje willen hebben? Dat kan via onze website, dat is www.stichtingausjevrouwen.nl. En dan staat er bovenaan ook een speurtocht. En dan weet het zich vanzelf. En de lui moeten zich aanmelden op Facebook allemaal, tot ze lid worden. Als ze op Facebook zitten, dan kunnen ze gewoon de show. Of op internet. Op internet zitten, kunnen ze zich allemaal aanmelden. De stichting flink goed uitgebreid. Dat is het... maar als er veel volgers op staan, wordt er veel leuk bekeken. En dan krijg je toch een heel breed scala van sowieso, maar het is sowieso omdat ze dus met dit initiatief zo bezig zien, is het alleen maar leuk om dat soort dingen gewoon goed te breien. En laten ze maar lekker groeien nu. Kunnen we allemaal gehoord. Ja. Ja, nogmaals, ik ken dat weinig, maar ik heb in ieder geval tot 11 vannacht heb ik nog zitten prunten. Kregen we nog een carnavalspuzzel?
Ja, wie weet. Wat ze erop Ja. komen. Die Sinterklaas, gevels, maar het zijn al met carnaval. De gevels hebben we ook, geloof ik. Hè? Ja, je vindt van alles, als je goed kijkt. Ja, dus Maastricht is riek aan alles. Hè? Ja. Ja, de hoeft maar een gemeentelijk beukje open te maken. Moet ze instoren. Hè? Ja, dat ligt er aan. Hè. Maar, maar dat zijn de gemeentelijke dingen. Die ze daarbij aanhalen. Ja, en als ze dan op een gegeven moment gaan kijken wie van die dingen er allemaal boven de woorden lagen. Ja, de verschrikste ligt Er is ook een schoon website van trouwens. Hè. Ja. Kijk eens naar boven, hè, dat geloof ik. Ja. Daar stonden ze allemaal op. Ja, Oké. dan verhaalde ik dat ook even aan. Hè. Maar dit is zuiver op Sinterklaas Ja. geactiveerd. Dat is bijzonder. Ja, ik heb heel veel plezier ermee. Ik hoop dat er heel veel leuk gewoon wandelen in de stad. Alleen jammer voor weer vandaag, anders had dat al kunnen. Maar ja, dan zien we nog dat daar is- haast die gewoon ook. Ja, Het we is moeten nu dat Ja. komende week in Sinterklaas en net weg. Ja, daarom. En ik heb genoeg koffieetjes, je moest een tas koffietjes drinken onderweg, dus er was geen bank te zien. Hè. Dus, in ieder geval heel hartelijk bedankt voor de komst. Ja, En heb ze nog geen nooit voor de stichting wat ze leuk zeggen van... Ja, dan gaat nooit zo te melden, mij wel. Maar, je bent direct welkom mee. Ja. Dus we werken er aan en we doen het allemaal heb ze 3 beukjes, die mag er... weggeven. dadelijk even weggeven, ja. Die geven we weg, ja. Die eens even gaat erbij bedenken. Ja. En dan, nee, niet van niks. Ja. Maar dat gaan we doen. Dat